Yo, it's the motherfucking, ja, je weet zelf, J-Line. Yo, ik heb een nieuwe plug, man. Ik heb een nieuwe... Ik wil trouwens ook zeggen, jullie kennen het nummer CCC in me, toch? Van de J-Line. En, maar jullie doen alsof jullie niet zien. Want als je kijkt op mijn hoofdpagina op YouTube, heb ik gewoon een link naar mijn PayPal. Dan kan je doneren. En weet je, meestal vraag ik dit niet. Ik doe toch mijn ding. Weet je, al die rappers die moeten bedelen bij een platenbaas. Mag ik een clip schieten? Mag ik dit, dat? Ik doe alles wat die rappers doen. En ik mag gewoon het zelf bepalen, snap je? Omdat ik gewoon, ja, ik financier het zelf, snap ik, mijn eigen baas, begrijp je? Maar kijk, de meeste mensen die vragen altijd om doekoe en zo en ik doe dat nooit. Maar eigenlijk zou ik het gewoon wel moeten doen. Want luister, het is niet ongebruikelijk dat je gewoon, als je iets tof vindt, dat je het steunt. Als je dat kan, hè. Kijk, als je het niet kan missen, weet je, een span, weet je wel? Nou, dus als je kan doneren, en ik ga ook bezig, ik ben ook bezig met een link op te zetten voor een meer bekende Nederlandse site, weet je, want niet iedereen kent die. Jullie werken misschien niet met PayPal allemaal hier en nou. Maar snap je, maar je kan dus doneren. Ik zal ook een link in de description zetten als je dit werk tof vindt. Want kijk, het is niet vanzelfsprekend, snap je? Ik bedoel, muziek maken kost geld. Ook die vlogs, de rapportages die ik doe, begrijp je? Dus het is niet vanzelfsprekend. Kijk, het kan op een gegeven moment zijn dat mijn andere verplichtingen gewoon, snap je? Dat mijn creativiteit dan gewoon in het geding komt, snap je? Dus als je het tof vindt, moet je het wel steunen. Maar je kan ook natuurlijk gewoon merch kopen van mij, snap je? Kijk, deze kennen jullie natuurlijk allemaal. Je weet toch, zie ik een beetje knap uit. Deze is natuurlijk echt heel populair, weet je wel. Ik heb trouwens ook een pet ervoor. Ik weet niet of jullie dat al wisten. Maar ik heb ook een nieuwe plug, dus ik heb net nieuwe merch gehaald, snap je? Ik zal jullie even laten zien, begrijp je? Van mijn hitclip. Gaan ze bang maken, je hebt de logo onderin. Ja, deze is al dik, man, of niet? En dat is nog niet alles. Jullie kennen het nummer, natuurlijk. Zo ben ik, snap je? Dus ja, man, binnenkort komen er meer smaken en flavors en stijlen. En weet je, ja, kijk. Carnaval is voorbij, snap je? Snelle maatschappij, wees er sneller bij. Get your drip up, snap je wat ik bedoel? Je moet echt een beetje je stilo naar een hoog niveau tillen als je een beetje serieus wilt zijn voor de 2024, snap je? Dus get like me. Deze kennen jullie trouwens ook, hè? Hier 026, weet je wel. Ja, als je deze clip nog niet hebt beseft, ja, dan kan je beter naar Nijmegen verhuizen. Dan ben je gewoon Nijmegen naar, snap je? Of dan ben je in een Ajax of zo, ook prima. Je weet toch, maar dan kom je niet uit de 026. Ja, dan is de J-Line vlog, man. Stuur me een mail en de sales team neemt dan contact met je op, snap je? Get your merch, man. Je weet toch? Is wel goed, hè? Is normaal fucking J-Line even geshopt bij me strijder van uit Bulgarije. We zijn in de winkel, kijk. Bulgarije. Onder andere. Hier, kijk eens. J-Line Biri. Heet dat? Water uit Roemenië. Ja, echt gezond. En de Borjomi. Ja, man. Mijn oom uit Roemenië, die in Portugal woont, die kende deze ook. En zei, dit is voor ons echt een medicijn. En de reden dat ik deze haal. En dan, dit is natuurlijk een beetje ja, de Gucci van de bicarbonaatwater. Borjomi, deze is ook wel duurder. Maar deze echt vet veel bicarbonaat. Probeer het maar in AH te vinden. En wat dat doet, is dat balanceert de zuur in jouw lichaam, snap je, de acids. Dus dat kan een hoop leed voorkomen. Weet je, dat ze ook onderscheid maken van andere rappers, weet je. Want ze doen allemaal van, oh kijk mij dan en Gucci en Prada en Louis. Maar weet je, vervolgens zit ze wel goedkope vegan troep bij de AH te kopen, snap je wel. Ik maak liever gewoon een investering in gewoon goede producten. Brood van de bakker, zoals ik altijd zeg. Ja, ik haal altijd mijn lamme Jones op de Steenstraat. Ken je dat nummer van J-Line trouwens? Ik doe saus op de lamme Jones. Zet veel moves, dus zeg ze woes. Ik doe lijn.
game op de couscous. Dat is met pers. Yo, fuck de pers. Ik ben te vers. Voor die van X. I don't need Youssef. Fuck out of die Wessie. Maar je favo rapper net zo goed als mij. Je denkt Wessie.